Zwier verkeer kan van Joet al weer oer de bregen bij Kootstertille rijden. De oorronde 2 weken wie dat nog verbeen, omdat de betonconstructie van de bregen mogelijk net veilig is. Het gaat om een tussenoplossing van de provincie Friesland en Rijkswaterstaat. Zwier verkeer had wel een ontheffing nodig om oer de bregen te maaien. De dik oer de bregen is met pion sneller maken, zodat verkeer afwisselend uit één richting oer de bregen kan. Daarvoor worden tussen 6 uur maas en 18 jongs verkeersregels inzet. Directeur Wim Comello van Heidsma Beton uit Kootstertille is wijs dat regulier zwierverkeer weer oer de bregen kan. Exceptioneel verkeer moet likwijls nog hield omrijden. De bregen bij Kootstertille had code reed kregen van Rijkswaterstaat. Het is net wis of de bregen veilig is. Daarom had de provincie en Rijkswaterstaat deze tijdelijke maatregels genomen.